Iedere sporter droomt van de Olympische Spelen. Ook turnster Vera van Pol. Vera is al vroeg begonnen met dromen, want van kleins af aan is ze al bezig met turnen. Toen mijn broers en zusje geboren werden, toen zei de kraamverzorgster tegen mijn ouders van misschien moet je Vera op peutergym zetten. En toen was ik 2. En van de peutergym, de juffrouw, die zei dat ik op turnen maar moest gaan. En toen was ik 4, dus ik denk dat ik met 4 jaar geleden ben begonnen. In 2011 maakte Vera van Pol de overstap naar Amsterdam, waar ze momenteel ook woont en samenwerkt met haar trainer Wolter Kooistra. Vera is een ongelooflijk trainingsbeest. Dus haar routine en haar discipline zorgen ervoor dat het talent wat ze al heeft, het bewegingstalent wat ze heeft, dat uiteindelijk uitmondt in goede oefeningen. De week begint op zondag met een opstarttraining. En dan maandag en dinsdag zijn 2 trainingen op een dag. Woensdag is 1 training in de middag. En donderdag en vrijdag zijn er weer 2 trainingen. Voor en fel, kom op. Nou, Vera heeft mentaal wel een uitdaging. In de zin van dat ze op de momenten dat er daadwerkelijk druk op de prestatie komt, hè, dus over kwalificaties of wedstrijden op hoog niveau, dan komen er nog wel eens wat destructieve gedachten op, laat ik het zo maar zeggen. Dat ik zeg maar bij sommige dingetjes wat meer moet durven en sneller de stap moet zetten. Je kan op een balk staan en je kan op de balk staan en zeggen ik ga even mijn balkoefening doen. En ik val dat ding aan want die balk is voor mij. Of je kan denken van oh jee, nou zitten er zoveel mensen op de tribune. Of er zijn heel veel andere goede turnsters en die zijn misschien wel beter dan ik. Of ik moet vooral niet van de balk vallen. Ja, dan is het eigenlijk al, het halve werk is dan in ieder geval niet gedaan. Ze heeft zeker de kans om dit jaar naar de Olympische Spelen te gaan, hoewel de concurrentie moordend is. Er mogen uiteindelijk maar 5 turnsters naar Rio. In juli hoopt ze zich definitief te kunnen kwalificeren. Ja, we zijn volgens mij met een groep nu van 13, 14 en er mogen er maar 5. Dus er moet nog een heleboel vanaf. Misschien een paar uitschakelen of te vallen van de bank? Nee, ik doe het gewoon op mijn eigen kracht. Tot slot, droom je stiekem al van een medaille in Rio? Nee, ik droom eerder om naar Rio te gaan dan van een medaille. Dat is het.